En hoe ben je daar uiteindelijk langs gegaan dan? Uiteindelijk... Dit is niet normaal. Het is gewoon super warm. Voor de wasmachine te huilen om haar knuffel. Mijn hemel, wat een idioten er zijn. Hey, goedemorgen. Welkom bij een nieuwe vlog. Het is zondag. Ik kom zelf even niet in beeld, want ik heb mijn oog helemaal dicht zitten. Ik heb een ontstoken oog. Alweer. Maar Sophie gaat even lekker spelen. Senna was logeren. Nou ja, welkom bij een nieuwe vlog, lieve mensen. Oh, we hebben Plop nog op de achtergrond. Doe een duimpje omhoog. Hey, doei doeg. Opening stond daar, zeg maar. Zij moest zo open, maar ik durfde niet tussen die stier en de hekken te staan. En toen? Ja, ik deed eerst een beetje zo. Ja. Toen ik en hoe ben je daar uiteindelijk langs gegaan dan? Toen ben ik over het hekje geklommen. Ik durfde niet ertussen te gaan staan. Ik denk, als die gewoon een beuk geeft, jongens, zit ik gewoon vast daar. Goedemorgen. Maandag. Ik had het er met een vriendin over, van, dat mensen veel vinden dat ik in het schermpje kijk en zo. Maar toen zei ik ook van joh, ik kijk altijd om me heen. Bij ons in huis kan het best rommelig zijn. Kijk, daar staan schoenen. Daar staan doosjes. Dat is, ik kijk niet per definitie altijd alleen maar naar mezelf, zeg maar. Maar ook gewoon, kijk, ook rommel. Het is allemaal voor werk, wat ik vandaag moet opruimen, fotograferen, dat soort dingen. Ik kan heel slecht daartegen, want het zorgt bij mij heel veel voor onrust. Dus ja, ik check dat altijd heel erg. Maar goed, dat zijn mijn schoenen die moet ik opruimen, want die doe ik niet aan vandaag. En het was een beetje haasten vanochtend, maar het is allemaal goed. En nu ga ik eerst even Senna bellen. Die is aan het logeren en dan ga ik aan het werk. Zo. Naar Senna toe. Die heb ik al 2 dagen niet gezien. Dus ik mis hem. En ik neem mijn boeken voor hem mee. Dan kan ik even werken en dan kan hij lekker een boekje lezen. Hey. Ik zal even bij de opticien voor de ogen meten. Nou, ik ben dus heel snel tussen alles door nog even swatches aan het maken. Van de nieuwe lijn van L'Oréal. En toen dacht ik, joh, ik kan jullie wel even laten zien op wat voor verschrikkelijk onprofessionele manier. Ik plak dus alle dingetjes, ja, hierop. Ik kon ze even nergens anders plakken. Ik zou ze hier nu doen. En vervolgens maak ik dus die swatches. Zo, en dit zijn ze. Ik vind ze echt heel erg tof. Mooi. Nou, wij gaan lekker eten. Spinazie met spek en ei en van alles. Zo zit ook lekker te smullen, hè? Vind je het lekker? Het is dinsdag en kijk, deze vond ik. Ik ga het huis werken en de oppas is boven. En ik zocht iets lekkers voor de kinderen en ik heb dus nooit zoveel snoep in huis en zo. Dus dit is niet gezond, maar ik denk dan hebben ze wel het lekkers zo. Ik ben dus aan het huis even en vanmiddag ga ik naar mijn zus. Normaal ben ik vrij op dinsdag, maar omdat het nu met vakantie even anders is en zo, doe ik het even op deze manier. Want ik moet best wel veel doen. Ik moet wat campagnefoto's maken en wat schrijven en wat bellen en nou ja, heel veel. Zo, wij zitten even op mijn zus te wachten. Maar dit weer, dit is niet normaal. Het is gewoon super warm. Eens kijken hoe warm het is. Hoeveel graden, oei. Ja, voor februari is het echt heel erg warm. Mama. Even kijken. Mam! Ja? Die. Oh, dank je schat. Het is gewoon 21 graden. 21 graden. Nou, zo warm is het nog. Nou, het is wel warm in de zon, hoor Sen. Had jij verwacht dat het nog een keer ging sneeuwen? Ja. Nou, het kan nog alle kanten op. Maar het is nu 21 graden. Wauw. Senna is lekker het stoep krijten. Oh, hij is mooi, Sen. Ja. Je doet het heel goed. Knap, man.
kan je dus wel goed alleen, hè? Oh ja. Leuk. Ja, dit ziet er lekker uit. Nou, we eten lekker rijst met groenten. Lekker. Goedemorgen. Het is woensdag. En we hebben net Sophia weggebracht. We gaan nu even medicijnen halen en dan... Nee. Ja, mama moet medicijnen halen. Ja, en dan gaan we even kijken of we ergens Donald Duckjes kunnen halen. Hè? Nou, zijn we weer even verder. Mijn vader is geweest. Die heeft met Senna lekker gefietst. Op zijn nieuwe fiets. Dus dat was wel leuk. Ik heb een jurk aan die de hele tijd een beetje omlaag gaat zitten. En nu gaan we een hapje eten. Senna mag kiezen waar we gaan eten. En dan gaan we nog even een uurtje naar mijn zus. Mama, gaan we eten? Oscar. Ja. Toch? Ja. Zo. Niet zo sloom. Niet zo sloom. Oh, kijk onze schaduwen. Weet je, ik ben echt lang. Zie je dat? Nou. Of vind je mij kort? Dan moet ik even naast elkaar gaan staan. Zo. We zijn bijna even lang. Ja, nou. Ik ben wel een stukje hoger. Wij gaan Sof halen. De baksteen is zo hoog. Nou. Sophia halen en dan gaan we lekker even rusten thuis. Senna is moe, ik ben moe, Sophia zou ook wel moe zijn. Misschien kunnen we even in de tuin liggen of zo. Nee, we zien het. Waarom kunnen we niet tv kijken? Wil je tv kijken? Ja, ja, dat kan ook. Gewoon een kindje hoort gillen, of niet? Hey, goedemorgen. Ik ging vanmorgen de was doen en Sophia wilde per se haar knuffel in de was doen ook. Nou, dat mocht. Alleen zit ze dus echt al minstens een half uur voor de wasmachine te huilen om haar knuffel. En ik probeer haar steeds uit te leggen van joh, ga even een ander knuffeltje pakken. En zo'n duurt echt 4 uur. Dat zijn die nieuwe ecologische wasprogramma's. Dus nou ja, even kijken hoor. Ik ga zo even de goodiebox unboxen. Ik moest hem dicht houden, want ik wilde het met jullie samen doen. Dan ga ik straks even werken bij mijn schoonouders en dan gaan de kinderen daar lekker spelen. Dus... Nou, Sof die schuift even aan. Laat maar even kijken. Maak je hem open? Dit is hem trouwens. Moet ik openmaken? Het is trouwens ook wel leuk voor mij. Ik krijg regelmatig foto's van jullie en berichtjes dat jullie hem ook hebben besteld. Ik vind hem dus ook echt super leuk. Vooral omdat het dus elke keer wisselend is en zo. En je gewoon niet weet wat je krijgt. Deze mascara. Pre-party gezichtsmasker. Oeh, dat is cool. Dat is met glitters, denk ik. Is altijd. Dit is altijd handig, want dit is een mini droog shampoo. Die kan mama mooi meenemen als we naar Venetië gaan. Dat dit een base coat is. Nou, is altijd handig. En dit wilde ik altijd al eens proberen. Dit is een bananenpoeder. Dat ga ik echt eens doen vanavond. Ik weet niet hoe dat precies werkt, maar shampoo? Dat vind ik wel leuk. Shampoo in je haar. Even kijken hoor. En dit is een... Shampoo? Dit is een handcreme. Super leuk weer. Doe jij ze allemaal weer in de doos? Nee. Senna is mini stek aan het doen. Hè, Sen? Maar hij wil eigenlijk dat ik hem steeds ga helpen met al die dingetjes zoeken. Dat is oh, daar heeft mama ook geen zin in. Wat ben je aan het doen? Domino. Domino. Wauw. Superleuk. Mama, ben je aan de beurt? Ja. Die weet ik niet. Mag ik? Ja. Wat gaan jullie doen? Koekjes pakken. Oh. Bob komt. Dan heb je allemaal leuke figuurtjes. Nou, ga je plat, helemaal plat doen. Sophia, deze kan je op je koekje doen. Ik weet niet of dat lekker is, maar... Hier, dan ga je plat maken en dan kan je een figuurtje doen. Ja, dan is dit deze wel. Oh, dat is lekker zeg. We eten gewoon wraps. Met gehakt. Met soja volgens mij. En dan kunnen de kindjes allemaal lekker zelf doen. Dat is super leuk. Het is schattig. Dit is echt te leuk. Ik ben een beetje lui vandaag. En ik zei, ga maar zelf even spelen. Kijk, ze hebben zelf gewichtjes gemaakt. Ik kan niet goed zien. En we gaan zo
gaan dezelfde leuk, hè? Beweging doen. En dus dit is sneller. Maar niet alleen. Dus strek uit, buig en terug. Nee, strek uit, buig en terug. De laatste keer, nee, strek je uit, terug en twee keer naar achteren. Ga stappen, kom maar eens vrij. Sophie heeft vannacht heel erg gespuugd, dus daar waren we even voor uit. Gelukkig gaat het nu beter met haar. Ik denk niet dat ze echt ziek is. Ik weet het niet zo goed. Ik dacht echt vanmorgen was ze ook echt heel anders, maar ja, ik denk dat het nu wel weer goed gaat met haar. En ik heb me weer echt zo ontzettend verbaasd, joh. Want ik had dus van de week die video geplaatst over die depressies. En als eerst, ik heb zoveel... Ik kan niet vertellen hoe... Wat het met mij doet, hoe fijn het voor mij is dat jullie zo lief zijn, dat ik anderen kan helpen. Het is echt zo fijn. Maar echt, ik heb me zo verbaasd weer. Wat mijn hemel, wat een idioten er zijn. Als eerst, seksuele reacties worden bij mij altijd verwijderd. Maar op deze video, dat je daar nog seksuele reacties op kan plaatsen, nou, dat vind ik gewoon bijna knap. En heel raar. En niet oké. Okay, want hallo, ik ben een mama vlogger. En het gebeurt dus vaker bij mijn video's. En die verwijder ik gelijk. Ik blokkeer die mensen gelijk. En ik heb wel eens een andere bloggers en vloggers gevraagd. Van joh, hebben jullie dat ook? Ja, ik weet het niet. Maar daar minder of zo. Kijk, ja, ik weet ook wel dat... ja, ik schaam me gewoon niet zo snel ergens voor. En nou ja. Maar ook reacties zoals zeikwijf, je moet niet zeuren. Je hebt in ieder geval gezonde kinderen, dat soort dingen. Ja, echt bizar. Maar goed, ik ben heel trots en blij om te kunnen zeggen dat dat soort reacties mij dus echt helemaal niks doen. Maar ik vind het wel gek dat je zoiets plaatst. Dat zegt gewoon meer over iets anders, iemand anders dan over mij. Maar echt jongens, ik blijf me verbazen. Dat is toch niet normaal? Echt... Ja, nou. Oh jongens, het is er niet meer van gekomen om te vloggen hoor, thuis. Want het was echt drama met... Sophia was alleen maar aan het huilen. Ze heeft echt een uur zitten huilen of zo. Nee, nu is de oppasser en Senna is naar mijn ouders. Ik ga met jullie afsluiten. Ik hoop natuurlijk dat je het weer leuk vond om mee te kijken. Heel erg bedankt. Doe een duimpje omhoog. En laat een leuke reactie achter. Dat vind ik altijd heel erg leuk. Tot volgende week. Vergeet je niet te abonneren op mijn YouTube kanaal. En ik zal nog wat leuke video's hier plaatsen. Doei doeg!